zo raar voor een hoofd. Dat vind ik zo mooi in Friesland, dat de mensen zo'n mooi voor hun hoofd hebben. Allemaal verschillend. Wij zijn Annemieke en Arnoud. We zijn in Friesland op zoek naar een boerderij om een eigen bed and breakfast te beginnen met blokhutten te huren en een groot stuk land eromheen. Als u nog iets weet, wie weet wat. Ons, graag. Beste kant. Dat mag in het Gaasterland zijn, dat mag in het noorden van Friesland zijn. Als jullie het weten, dan horen we het heel graag. Oké. 06 30 10 59 81. Annemieke. En Arnoud. Althans, andersom. Beetje raar. Daar zijn we weer. Als u nog even werk van ons hebben, dan vind ik het heel hartstikke top. Je kan mij mailen op arnoud@kazema.nl. Dan stuur ik vrijblijvend een cv. En Annemieke ook.